Welkom bij Scheldermondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En we nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor openbaar bestuur in de gemeente Sluis. Met wie heb ik het genoegen? Lia Flikweert. Lia, vertel eens iets over jezelf. Jij bent fractieleider, begrijp ik? Ja, ik ben fractievoorzitter van Onafhankelijk West. Ah, ja. Inmiddels zit ik voor het 23e jaar in de gemeenteraad. Dat is toch wel een record, Sluis. of niet? Nee, er zijn er die er nog langer in zitten. Oké, en wie zit er nog meer namens jouw fractie in de gemeenteraad? Onze wethouder is Rian de Feiter. Ja? En dan Lucien van den Broeke als raadslid en Sebastian Kemel. En Ja. Guus is onze fractieassistent. Ah, mooi. Nou, dat is mooi samengevat. Zeg je, waar ben je geboren? Ik ben in Breskes geboren, in de Breskese polder, onder de vuurtoren, in de buurt van de vuurtoren. Nou, we hebben een hele mooie foto van jou. Het is echt een schatje, zeg. Prachtig. Ja, dan ben ik een paar jaar. Ja. Een dikkertje. Een dikkertje. Een dikkertje dap. Ja, toch? dikkertje Ja. dap. Ja. Zeg, en er is ook een hele mooie foto van jullie boerderij. Ja. Ja. Dat is de boerderij aan deze kant is de achterkant, de achterzijde. Dat is aan de polderkant en aan de voorkant. Dan zie je de lange weg waar je op de zeedijk kijkt. En hoe oud is Deze kant. wanneer is die boerderij ongeveer gebouwd? Heb je er enig idee Die is van? meer dan 200 jaar oud. Ja, hè? Ja. Ja, toen in die polder, ja. Ja. En je hebt natuurlijk ook een opleiding gevolgd. Ja. Kun je daar iets van zeggen? Ik ben als jonge meisje, zeg maar, had ik niet zo heel veel zin in studeren. Ik ben pas later gaan studeren naar mbo en hbo en van huis uit maatschappelijk werkster. Alleen ik heb eigenlijk nooit in die functie gewerkt. Oh. Want ik werd eigenlijk gaandeweg mijn studiewerk gevraagd om een opleidingsafdeling op te zetten bij toen de thuiszorg en ouderenzorg in Terneuzen. En we hebben ook nog een mooie foto van de vuurtoren van Breskes. Ja. En waarom heb je die gekozen? Die heb ik gekozen omdat ik op de boerderij altijd de vuurtoren bij mist, etc. hoorde. En wij daar vaak kwamen omdat het eigenlijk maar heel weinig of kort te lopen was om naar de vuurtoren te gaan. En wij zaten heel veel op de zeedijk, naar het strand. En ja, ook de ruimte en de rust van de zee. Ja, en heb je die vuurtorenwachter nog gekend? Meneer Jansen? Nee, die heb ik niet gekend. Oh, nee. Nee. Ja, maar ik heb pas geleden een zoon van hem geïnterviewd bij de Leugenhoek, zou ik maar zeggen, in Breskes. Hè? Ja. Kijk, en dan hebben we hier het vierde gewas van Chris Stoop. Vertel. Het vierde gewas is eigenlijk geschreven door Chris van der Stoop. En waarom heeft hij dat geschreven? Die heeft toen de boekenprijs gewonnen. En die mocht toen heel kort een klein boekje schrijven. En dat ging toen over het waterdunenverhaal. Dat is eigenlijk waar de boerderij nog steeds staat, is ontpolderd en is een natuurgebied geworden. En dat heet Waterdunen. Oh ja. En het is wel de bedoeling dat daar ook huisjes en een hotel, et cetera, komen. Maar vooralsnog is het een beetje plasdrasgebied. Ja, en die Chris de Stoop, die heeft nog meer boeken geschreven, hè? Mijn Hof Mijn is Hof. ook een bekende. Ja, ik heb hem een keer uitgenodigd bij Huls Cultureel. Ja. Heeft hij Mijn Hof. En hij heeft ook de Bres geschreven. Ja. En toch even over het ontpolderen, kort maar krachtig. Want Magda de Feiter is een keer geweest over het hele ontpolderen. Van Red Onze Polders. En daar kunnen de kijkers nog eventjes de aflevering zien op YouTube en op Facebook. Ja. Maar hier sta je met 4 anderen. Ja. Jij staat er in het midden. Red Onze Polders. Ik was voorzitter. Van deze groep. Van deze groep. En van links naar rechts? Dat is Leen van Melle, Jan Maat. Die zijn helaas beide overleden. Dan natuurlijk Magda en Annette Waverijn. Wij vormden samen het bestuur voor eerste actiegroep Red Onze Polders. Dat ging over waterdunen, maar dat ging vooral ook over de Hedwigen. Ja. En later zijn we van de actiegroep naar een bestuur gegaan om te strijden, maar eigenlijk ook wel om te kijken op feitelijke basis van hoe kunnen we de verdere ontpoldering van de Hedwig, et cetera, tegenhouden. Maar ja, zoals u weet is dat een feit en hebben we ons moeten neerleggen. De Raad van State heeft dat besloten, hè? Ja. Zeg maar, je hebt eerst bij CDA gezeten. Daar wil ik het toch even over hebben, want vertel. Ja. Ik heb 15 jaar bij het CDA gezeten en daarvoor eigenlijk ook nog in bestuur, dus 15 jaar in de raad. Waarvan een jaar of 9 fractievoorzitter en daarvoor raad. Ik heb gewoon raadslid. Ik heb daar heel graag mee dit team gewerkt en in de bestuur en met de leden. En eigenlijk nooit geen probleem gehad tot de situatie ontstond van ontpolderen.
En ik vond dat het CDA daar toen een beetje tegenstrijdige geluiden over had. Aan de voorkant zeiden ze altijd, nou ja, goh Lia, we zijn tegen het ontpolderen, ook tegen waterdunen. Op het moment suprem, zodat toen de besluiten volgden, stemden ze voor. En dat begreep ik niet. En ik zat voor hun in het waterschap, ik zat voor hun in de raad. En ik kon daar kon ik niet meer leven. En ik dacht om mezelf en ook de burgers eerlijk aan te kijken. Dan ga ik uit de politiek. Dat heb ik ook gedaan. En ik heb 4 jaar rust genomen. 4 jaar ben ik uit het waterschap, uit alle besturen gegaan. Maar ik ben weer opnieuw gevraagd na 4 jaar door verschillende mensen. En wanneer was dat toen? In 2010 ben ik gestopt. En in 2014 ben ik weer met de gemeenteraadsverkiezingen en het waterschap. Nee, het waterschap ben ik gestopt voor het CDA en daar ben ik niet meer in gegaan. Oh, daar ben je nooit meer in gegaan? Maar in die tussentijd zaten mijn ouders in het verpleeghuis en ben ik de cliëntenraad ingegaan. En ik ben voorzitter geworden van de cliëntenraad van de Stellen, de Burgt. En ik ben in een platform voor cliëntenraad. En ik ben ook gaan auditoren, dus onderzoeken of de protocollen in de zorg oké waren, ja. Oké, maar we hebben ook mooie foto's van de natuur natuurlijk, hè? Laten we even kijken. Ja, dat is een beetje tegenstrijdig van mij. Dat is aan de zee natuurlijk. En ik ben tegen het ontpolderen, maar ik ben geweldig voor de zee, voor het fietsen in de natuur, voor het strand. Ja. Ook wel voor bossen, maar vooral de zee geeft de rust en de ruimte. Ja. En de zee is elke dag een ander plaatje. Ja, de storm is het mooi, maar in de zomer is het mooi. Ja, ik zou je vertellen, ik werd dan uitgenodigd om in mijn eentje op pad te maken en de eerste ging over de Paalhoofden. Ja. Geweldig, hè? Ja, dat is fantastisch. Ja. Ja. Nou, hier koeien? Ja, koeien. Waarom koeien? Ik kom natuurlijk van een boerderij, gemengd bedrijf. En als ik voorbij koeien fiets, dan moet ik daar toch altijd een beetje een plaatje over maken. Het is ook vlakbij waar ik nu woon. Ik woon nu in Sluis. En de natuur is ook rondom Sluis, maar heel de gemeente Sluis is gewoon echt fantastisch. Ja, Sluis is ook ontzettend mooi, hè? Waar je woont ook, hè? Ja. Ik woon aan het water, ook weer aan het water. Deze keer aan de vaart, de Damse Vaart. Ja. Maar dat is toch weer heel anders dan de zee. De beleving aan de Damse Vaart is gewoon heel anders. Maar ook als je dit ziet, dat is onnatuurlijke natuur, want dit is aangelegd. En als je van een boerderij komt, dan is de natuur het akkerschap. De akkerbouw, de ruimte is voor mij ook natuur. Want zo ben ik opgegroeid. Hier woon ik aan en wat ik zo mooi vind aan dit soort foto's is de weerspiegeling van de bomen en de natuur in het water. En ook deze plaatjes zijn elke dag anders. Mooi, hè? Ja, en dat is echt fantastisch om daar te wandelen, te fietsen en mensen te ontmoeten. Ja, dus eigenlijk, om het samen te vatten, ben je eigenlijk een enorm natuurmens. Ja. Maar ook heel sociaal, want je hebt van allerlei besturen gedaan, je hebt er enkele genoemd. Ja. Maar ik weet dat je ontzettend veel besturen gedaan hebt, hè? Ja, ik ben voorzitter geweest van een korfbal, van BKC, de Brestische korfbal. Ik ben voorzitter geweest van een beleggingsclub. Ik heb 5 jaar in het Dayton bestuur gezeten, in het algemeen bestuur. Ik ben natuurlijk in het waterschap naast mijn politiek. Een denktank in de zorg van Zeeland. Maar ja, ik deed ook dichten. Ik heb gewoon heel veel energie en dat probeerde ik op. Ja, dat is onze ooievaar op de dak bij ons. Ja, dat hoort bij Sluis natuurlijk. Ja, we hebben sinds een jaar, we hebben nog heel lang zicht op de ooievaarsnesten, maar nu hebben ze bij ons het nest gevormd. En, dak. Ja, en ze zijn nooit weg geweest. Het stel gaat gewoon niet meer weg. Ja. En ze gaan ook niet naar Marokko in de winter. Ze blijven gewoon bij ons en ze gaan straks weer aan een nest bouwen. Dan bouwen ze dat net weer ietsje anders. En met storm blijft het gewoon liggen. Het is echt zo bijzonder. Ja, bijzonder is dat. Ja, en je hebt natuurlijk iets uitgekozen in verband met de zorg. Ja. Dat is een heel mooi filmpje. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikayalami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana buso wami awu
wami aukulana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana ilondoloze ilondoloze. Nou Lia, passie voor openbaar bestuur en voor de zorg. Waarom heb jij dit filmpje gekozen van de zorg? Nou, ik heb dit filmpje gekozen omdat dat toch veel emotie ook wel bij mij oproept, maar ook bij mensen. En coronatijd is voor heel veel mensen een lastige tijd. En ik heb enorme respect voor de mensen die in de zorg werken, bij de thuiszorgsituaties, met de oudere verpleegzorg. Natuurlijk ook de ziekenhuisafdelingen, de artsen die bepaalde keuzes moeten maken. En voor de familieleden en de patiënten zelf. En daarnaast is het natuurlijk ook die ondernemers die al maanden niet open mogen. Medewerkers die niet weten waar ze aan toe zijn. Sport, cultuur. En dat lied brengt bij mij ook veel emotie op. En eigenlijk betekent ook neem me mee. En neem me mee bedoel ik, geeft de mensen weer de ruimte en het leven. En door die muziek en het dansen samen, geeft dat een ander beeld en maakt het ook vrolijk. Ja. Denk En ik. dan, prachtig hè, dat we dit van Trager mochten gebruiken. Maar nou komen we dus, behalve dus dat jij in openbaar bestuur, heb jij ooit in het verleden ook nog veel gedaan. Je hebt me verteld dat je gedichten schrijft, dat je toneel speelt en zo. Daar wil ik toch wel even iets meer van weten graag. Ja. Ik heb vele jaren in de zorg in alle functies gezeten. En als er een feestje was, dan speelde ik toneel. Dat schreef ik een stukje en dan deden andere mensen mee. Bij het afscheid van burgemeester Kruijzen, ooit burgemeester in Oostburg, heb ik samen met iemand een toneelstuk gespeeld. En in het plat dialect, dat was best heel moeilijk, want ja, we spreken nog wel wat dialect, maar niet volledig meer. En inderdaad, ja, naast, ik heb ook accordeon gespeeld, ik heb noten, wij moesten thuis als kind noten leren. Dus ik heb jaren accordeon gespeeld, ik heb het onlangs nog eens geprobeerd, het is best moeilijk, want eigenlijk vergeet je dat niet helemaal. Maar gedichten maken was ook één van de dingen die ik ontzettend graag deed. En ja, hoe drukker ik het had, hoe beter ik kon dichten. En ik doe dat niet meer. Ik ben altijd van plan geweest om nog eens een dichtenbundel te maken. Het is er nooit van gekomen. Ik heb een eenvoudig gedichtje mee en ik lees het op. Ja. Ja? Als ik een bloem zou zijn, zou ik willen geuren. Behoren tot de bloemen met de mooiste kleuren. Heerlijk met mijn knop in de wind. Door vlinders en bijen bemind. O, wat zou ik met mijn kleuren pronken, om de mensen met mijn geuren te lonken. Ik zou bewegen en pralen, zodat de mens mij komt halen. Ik zou de schoonste zijn tussen het veldboeket, dat zomaar op een tafel wordt neergezet. Maar ja, van een bloem met trots vallen ook de blaadjes plots. Kleuren en geuren zullen verdwijnen, maar nieuwe bloemen zullen weer verschijnen. Ja, prachtig. Echt mooi. Zeggen, ja, behalve natuurlijk dat je gemeenteraadslid bent en fractieleider, fractievoorzitter, ben je natuurlijk nog oma. Ja. Vertel. Ik woon samen met een man die 3 kinderen heeft en die kinderen die hebben weer kleinkinderen. En ja, 4 kleinkinderen hebben, 2 jongetjes en 2 meisjes. En dat is ontzettend leuk om met de kinderen bijvoorbeeld naar het strand te gaan of spelletjes te doen. En dat geeft een heel andere, het verrijkt je leven, want ik heb zelf geen kinderen. En door die kleinkinderen ga je heel anders naar dingen kijken. En dat maakt je als bestuurder, wat toch vrij zakelijk ook wel kan zijn, maar je ook allerlei mensen tegenkomt, is het eigen gezin en familie, want er komt uit een gezin van 5 kinderen, is je eigen gezin en familie natuurlijk heel belangrijk voor jezelf. Vooral in deze tijd. En vooral in deze tijd word je eigenlijk toegeworpen op je gezin. En aan de andere kant is door de corona mogen we niet te veel bezoeken. Dus de kleinkinderen zien we niet zo heel veel. En dat is wel jammer. Dat is heel jammer. Hè? Ja. Kijk. Ja, die foto heb ik gekozen, Jan, omdat ik, dat is op strand samen met mijn Jan. Ja. En waarom heb ik die gekozen? Omdat ik wil laten zien, ik ben daar geweest. En ik vind dat je zoveel mogelijk dingen moet doen in het leven. Ja. En overal waar je geweest bent, haal je iets op. En dat verrijkt je leven. En of dat nou in het openbaar bestuur is, of op de boerderij vroeger, of de studie, in je werk, in de zorg tussen de mensen, dit contact.
Ja. Dat geeft altijd weer dingen tot nadenken. En Ja. dat geeft weer nieuwe impulsen voor de toekomst. En heb je ook nog in de mogelijkheid geweest om te reizen? Ja, ik heb ontzettend veel gereisd. Vertel. Ik ben in Afrika geweest, in Kenia, in Tanzania heb ik de Big Five gezien. 's Morgens vroeg met zo'n jeepje door de bush, zeg maar. Ik heb al de Scandinavische landen gedaan. Ierland, Engeland, Frankrijk, Spanje. Gewoon Duitsland. Gewoon de Europese landen eigenlijk gewoon. En elk land is zo mooi. Die cultuur, de mensen ontmoeten, maar ja, gewoon op Corfu zitten. Gewoon een vakantieland. Als je ziet de natuur en als je dan over de zee kijkt, dat je Albanië ziet liggen. En als je in Portugal, Marokko ziet liggen. En het verschillende, het eten, de cultuur, het anders zijn, dat maakt het geweldig, leuk om te doen. Ja, nou, ik ben ook in de mogelijkheid geweest veel te reizen. En eigenlijk in Nederland hebben we het zo slecht nog niet, hè? Lia, vertel. Nederland is een heel goed land om te leven, te werken en om te zijn. We hebben toch, kijk, wel door de corona worden onze regels opgelegd. Maar normaal gesproken leven we toch in een democratisch land waar ik vrijheid ervaar. Waar je kan reizen en eigenlijk kan zeggen wat je wil. Binnen het verstandelijke vermogen wat je natuurlijk doet. Maar Nederland is klein en ik heb op mijn 16 jaar leeftijd heb ik door Nederland een aantal keer met tienertour gereisd. Ik ben op Twente-tour geweest, ik heb alle provincies gezien. En ik moet eerlijk zeggen, Zeeuw-Vlaanderen is mooi, want ik heb in Bergen gewoond nog, bij Alkmaar. Maar ik ben van heimwee teruggekomen naar Breskens, Sepolder. En ik ben blij dat ik teruggekomen ben, want alle plaatsjes in Nederland zijn mooi, maar de gemeente Sluis met zijn 17 kernen is toch het mooiste. De zee, de rust en de ruimte. Ja. Heb jij nog onderwerpen die je aan wilt roeren? Dat je zegt van, daar zou ik het nog eens eventjes over willen hebben. Wat moeten ze met de verkiezingen doen? Dat moet je bedoelt landelijke verkiezingen? Ja, de landelijke verkiezingen in 2021, maar natuurlijk ook weer de gemeenteraadsverkiezingen in 2021, volgend jaar. 22 jaar. Ja. Ik denk dat mensen hun stem sowieso niet verloren moeten laten gaan. Dus als het mogelijk is, gaat dan stemmen en maakt gewoon de keuze die je zelf wil. We hebben nu een liberaal middenkabinet. De Rutte zit al 10 jaar en dat is niet aan mij om dat te beoordelen. Ik denk, wat ik belangrijk vind, dat de mensen hun stem niet laten verloren gaan. En die mensen die zelf niet kunnen, laat ze brengen, halen met de auto. En, of via, het kan ook thuis volgens mij, ik weet even niet. Er zijn regels, want we hebben vroeger met de stemmachine, dat mag allemaal niet meer. Digitaal kan het voor sommigen, maar de meesten zullen zo gewoon kunnen gaan en aan de hand van de coronaregels. Maar ja, het is pas maart, misschien valt het dan mee, hopelijk, kun je toch je stem uitbrengen. En de keuze die je maakt is de beste, want daar kies je zelf voor. En kies voor, ik kan moeilijk zeggen, ik zelf doe niet mee aan landelijke partijen. Voor mij is het laatste jaar gemeenteraad en dan is het dan andere mensen. Andere mensen moeten voor de gemeente Sluis de keuzes dan maken. Hoe kom je aan nieuwe mensen, Lia? Je ontmoet mensen en je gaat erover praten. Overal waar je komt, of dat nou bij de kapper is of bij wie dan ook, kijk ik of er jonge mensen zijn, of ik die kan beïnvloeden door erover te praten. Ja. Heel vaak maar onbekend is onbemind. Is onbemind. En ik denk gewoon, jonge mensen, we leven in een sterk vergrijsd gebied. Ook ontgroening. Jongeren trekken weg om buiten de provincie te studeren. En dan is het daar heel moeilijk om mensen, want het kost verschrikkelijk veel tijd, om jonge mensen te beïnvloeden. Ga de politiek in. En elke stem, jong iemand, is dan eentje extra, vind ik. Ja. En we leven natuurlijk ook met veel ouderen. Dus in de raad vind je een afspiegeling van de samenleving. Ja. Dus we moeten ook accepteren dat er veel ouderen in de politiek zitten. Ja. En door de burgerparticipatie kunnen heel veel mensen op allerlei fronten meedenken. Dus laat ook daar die stem niet verloren gaan. Ja, nou, dat is een duidelijke oproep. Zullen we het daarbij laten? Ja, dankjewel. Dankjewel. Jij ook, gaan we nu de kijkers bedanken? Ja. Nou, beste kijkers, hartelijk dank dat jullie weer gekeken hebben. Het was een mooie combinatie van alles wat Lia in haar leven meegemaakt heeft. En de boodschap is duidelijk, hè? Ga stemmen. Ga stemmen. Laat je stem niet verloren gaan. Ja, dankjewel.